Waar is de Frieske vlaggen? Ja, ze krijgen uitpakt bij dingen. Alexandra Palace in Londen, hier efter mij beter bekend als Ellie Pelly. Ellie Pelly? 3 januari ga ik vrij houden. Dus, Dit is dus de perssale. ik hoop gewoon op een mooie wedstrijd. Waar wil je wel wat intimideerd, Jurk nou? Ja, die giet Zeg wel roeken dat je echt van een meer komen er nog niet. Ja. Kijk, je staat hier natuurlijk niet omdat je goed kan dammen, dat is heel logisch. En ja, nee, maar zo is het wel. Goedemorgen, Andor. Goedemorgen, jongen. We zijn waar je moet heen. Oh, maar hier naar Londen, naar het WK darten. En ik nog, maar het was voor eerst zin ook al. Ellie Pelly, here we come. Op naar Londen. Londen calling. Oh, rennen we dan in Londen? Oh, Londen Eye, Big Ben. Leuk is altijd door Jurgen van der Velden hier. Die weer helemaal naar de rennen hoeft. Nee, dat hier dat nou goed. Ja, ik dacht, ja, dat heet ook gewoon ergens in de kroeg in jouw kinderen zouden hoeven net naar de orenkant letter te gaan. Maar ja, Ik zit, want ja, hoe grut is... Hoe groot is die kans precies? Ik heb een idee. Nou, De goeroe op het gebied van wiskunde, want kun je nou even vertellen, want ook is die goeroe, hoe groot die kans nou is dat Danny Noppert en Jurjen van der Velde Shinnokoor lotje in de eerste ronde op het WK darten. Op het WK doen 128 spelers mee. 32 van al die spelers zijn pleerd. Waarvan Noppert dat er één is. Dan moet ik precies dat ene lotje uit die 96 pakken. Iets meer dan 1%. Ronde met A is het 1% kans. Wat moesten wij zonder daar, hè? Nou, ik lood ik je wel, want er staan nog een beetje te wachten voor de... Nee, de toeristen. dan moeten we foto's komen. Oh ja. Dus we gaan eindelijk wat Fries voelen, Fries kinderen, maar ik zie nou toch een beetje wit. Dus Het darten zit op, hè? eindelijk. Eindelijk. Kom maar in de buurt. Hij is in zicht, ja. Hij is in zicht. Magische Ellie Pelly. Terwijl Alexandra Palace kleurt al mooi green. Oh. Deze keer net I Love Friesland, maar Ellie Pelly. De odds. Ja, de odds. Als die beslist, dan is Danny Noppert natuurlijk de Rutte favoriet. Maar we hebben natuurlijk die Frieske rivaliteit hier. Hij woe eigenlijk net. Hij woe eigenlijk Van net. der Velde. Hij is dan net in Nederlander, maar nooit nog een Fries. Van tevoren dan, ja, dacht ik van ik wil net in Nederlanders spelen, maar ja, dan moet ik in het Fries zelfs. Dat is nog ja, een tikkeltje erger. Wat voor gevoel erop dit in die op? Dit is toch ook een idee, hè? Dat Ja? die mensen in die pakkensjes, jong, dat echte Ellie Pelly WK dartswerken, dat heb ik al wel te pakken. Je komt wel echt in de sfeer zijn. Ja, dat is net de missie. En ik denk dat we nou nog meer in de sfeer komen. Ja, dus je nou pin! Lekker warm. Wie is het dan? Nee. Rennen we gewoon per ongeluk een doorrik. Rennen we samen de zeel. Ja. Het is lied zoals dat tocht. Dat is dat. Op tv zit het volle grut erin. Feestje te volle grutter. Het is gewoon een beetje een zeeltje zal ik het. Roek stoot het ik nog. Ik heb het idee dat je van een midje een liter bier gedronken. Oh, wat een lucht hé. Nou, zo. Check, ze ben nog iets meer. Oh, bliksem. Is het Nou, die in al? ieder geval, Jurgen. Jurjen, ja. Shit, Danny net. Hey, scherp, Ander. Ja, jongen, je moet altijd scherp zijn, hè. Even zien op het gezicht, hè. Wat kunnen we bij Jurgen zien? Hij ziet erin te gooien, mooi. Nog een paar oren. Dat is de eerste Fries die we spotten, joh, trouwens. Ja, hé, we hebben Hey, hier. we hebben er hier. Hij laat het al. Even wennen op het podium, hè, want ja, hij is dat natuurlijk minder wend als dat Noppert dat is, dus. Ja, maar hij? Nog meer. Ik kan wel roeken dat je echt van een beetje cola dronken is, ja. Je doet ze daarnaast de walk-on, of hoe heet dat? Ja, de walk-on. Ja? Ja. Wat is die favoriete noemer? Die van Danny Noppert? High Hopes? High Hopes. Of Crazy Nights van Kiss. Kiss van Jurgen? Ja. Nou ja, ik denk dan toch High Hopes. Ja? Ja. Oh, voor walk-on song die ik voor Jurgen. Hey, de wesp, just hem? Ja, ik zie hem. Ja. Hij is De spot. Ellie Pelly West. Ja. West is het al. Ik ben al helemaal mee, hè? Ja, Engels. joh, binnen je maar een paar hoekjes en hij praat al mooi een Brits accent. Maar hij zit hier, ja, de gieter. Zullen we de Unic tas slaan? Op ziet nooit Frieske bloed.
je gewoon een stukje Datske skiën is. Ja. Wij hier gewoon op beeld. Ja, de Ellie Pelly Wasp. Die volle grutte verwacht. 2100 man kennen erin. Ja, maar toch, het weekend op de veld die volle grutte. Hoor ik eens naar die andere zaal bij eten krijgen en ik heb 4 toen. Oh ja. Danny woont het even niet smeten. Weet ik net, ik kreeg de mogelijkheid. Ik denk, ik geef wel. Ja, tuurlijk. Ziek naar de Friese vlaggen. Ja, ik heb goede hoop. Mag er gewoon in? Ja, we hebben Foen. We komen hier in die hal en ja, we zeggen gelijk. Wij winnen op zich naar een Friese vlaggen, maar hij is in Ellie Pelly, toch wel? Ja, hij is het. Hoe is het nou? Ben je hem Fries, ben je hem Greeslander? Wat? Jullie komt uit Groningen en blijft in Groningen. Het is hartstikke vriend, ik ben helemaal. Dus, ik ben van Jurjen natuurlijk. En ik vind het jammer dat de Simmerman spelen maar nou. Ja, hij komt uit Groningen. Ja, Zevenhuizen, een beetje half om half. Ja, half om half, maar hij is toch in Groningen. Maar wil je wel wat intimideerd, zeg ik nou? Ja, maar ja, hier word ik aan het zwaaien met een Friese vlag. Dus ik was straks maar ergens oorzetten of ik krijg een glas bier door hem. Harm-Jan, waar is de Friese vlaggen? Ja, die ze krijgen oudpakt bij dingen. Oudpakt? Ja, oudpakt, ja, die mocht helemaal naar binnen. Waarom net? Ja, wist dat hoort, ik weet het ook niet. Nee, het is een beetje jammer. Danny, dat is de broer van Jurjen. Je ben je mij de dartclub uit de Wilp. Hoe zit dat? Ja, wij zijn hier met een paar jongens van de dartclub uit de Wilp. En het is gewoon een stukje support en we vinden het allemaal leuk. Je kijkt hier als dartliefhebber altijd naar uit. De heid van Jurjen van der Velde. Meneer van der Velde, Jurjen vertelde mij verleden weken, je bent net zo vaak bij zijn wedstrijden. Klopt het dat? In Boedeland net. Nee, in Boedeland net. Dit is de eerste keer? In Boedeland wel, ja. Ja. Friesland is al gauw Boedeland, dus ja, dit wel. Ja. Dit jaar viel het allemaal op zijn plek allemaal en dat is toch fantastisch dat hij, ik zeg maar even zo, die kleine snotneus, of nou klein, die jonge snotneus hier staat en dat is fantastisch. We vinden het allemaal prachtig, we zijn hierheen gegaan voor hem en fantastisch. Nou, we hebben al even een rondje makken en we hebben de eerste Friesen spotten. Friese vlaggen. Friese vlaggen. Nou, dat is ons grootste doel, dus we kennen wel los. Ja. Dus jongens vlaggen. Nee, het valt me net aan. Nee, het valt me niet aan. We hebben ook even zweeperen, want de sfeer ziet er echt al goed in. Met je een Ellie Pelly binnen, dan mag je echt zweeperen. Dat is Omroep Friesland. Ja. Mooi. Ja. Jullie begrijpen natuurlijk waarom wij hier zijn. Vanwege Noppert. Ook vanwege Van der Velde dan? Ik hoop gewoon op een mooie wedstrijd. En dat degene die mag winnen ook ver in het toernooi mag komen. What does it go Friesland? Friesland? Friesland, ja. Friesland. That's also my name from the Fries. In de reclame voor Friesland. Dit is betere ambassadeurs hebben hè? Dag Andor. Goeie. Daar zitten we hier. Dit is dus de perssale van Ellie Pelly. Bij mij geen beeldmeidje, bij mij niks uit sturen. Bij mij wel in de sales zijn, maar in principe kunnen we het direct volgen. En hoe? Noppert het de tweede set pakt. Er zit nog maar 2 hiervoor en het nog maar 1 set nodig om de tweede ronde te breken. Dus zit er voor de jouwste in dit geval ietsje beter uit de Van der Velde. Hoe wie is de Friese jong? Ja, fantastisch natuurlijk. Ja, ik heb erg genoten. De balkon, die bracht me wat emoties naar me toe. We zeggen tren. Ja, duurzaam. Maar ja, hier droom ik voor. Nou Danny, wat een luxe bij mij beginnen in het Fries. Ik vind Jurjen een geweldige gozer en ik gun hem alles. En hij heeft me echt gewoon een fantastische wedstrijd, jong. Maar ja, kijk het goed in af. Nee. Ja, Andor, dit wie hem. Dit wie hem, jongen. Ja, we rennen Ellie Pelly uit en dan komt er een einde aan onze avontuur hier. Ja, Noppertje van der Velde. De Friese derby, de Friese jong. Ja. En dan toch Noppert die met 3 in je uiteindelijk maar de meeste vertrokken. Ja, nou ja, we hebben beide mooi nog even sprutsen. Ja. Wel in persconferentievorm, want in op interviews, dat wie is Pieter genomen en mogelijk. Nee, dat is hier in Nederland helaas niet mogelijk. Maar ja,
We hebben ze toch in sprutsen. Hij ze toch even sprutsen. Hoe is dat, hoe kwam die een beetje, Jurjen weer wel een beetje emotioneel zelfs? Ja, die was heel emotioneel. Ik op het podium ben die heel emotioneel. Noppert, ja, die kwam net helemaal goed uit zijn voeten. Ik weet net wat dat wie. Maar ja, hij mij een dag een week wel melden. Ja. En wij hebben? En we lekker sliepen. Naar Friesland. Of naar Friesland.